Er gebeurde van alles in Zeeland deze week, maar we beginnen met het onderwerp dat al weken het nieuws in Nederland beheerst. En sinds deze week ook in Zeeland, het coronavirus. En nu het aantal Zeeuwse besmettingen oploopt, evenementen en sportwedstrijden worden afgelast en musea de deuren sluiten, bleven de scholen open. En dat leverde bezorgde reacties op van ouders. Ik denk dat het wel verstandig is eigenlijk. En ik denk dat het ook belangrijk is dat ze aangeven dat het tijdelijk is. En ja, tot welke datum, dat zou zijn dat mensen een beetje weten waar ze aan toe zijn. Voor vandaag vond ik het heel fijn dat ze nog niet dicht waren. Maar ik wil wel dat ze het heel goed in de gaten houden. Want ik weet niet of ik ze maandag weer naar school ga brengen. Ik werk in de zorg, dus dat is heel lastig. Ja, maar samen met de werkgevers houden we het goed in de gaten en kijken we wat het beste is om te doen. Dus u vindt eigenlijk wel dat de scholen dicht moeten? Als we het verder gaan ontwikkelen, ja. Want ze zeggen nu, ja, kinderen zijn niet vatbaar, ze worden niet ziek. Maar ze kunnen natuurlijk wel gewoon het virus krijgen en doorgeven. En ja, mensen hebben zoveel contact met iedereen. Dus gewoon thuis blijven? Eigenlijk wel. Ja, ik denk dat het beter is. Stel nou dat de scholen dicht gaan straks. Zou dat een probleem zijn voor u? Ja, voor mij en meerdere denk ik met oppas. Want ja, we moeten toch allemaal gaan werken. Sommige mensen kunnen thuis werken, maar ja, dat is niet voor iedereen weggelegd. En het nieuws over de extra maatregelen zorgt ook voor extra drukte bij de supermarkten. Mevrouw, heeft u lekker gehamsterd? Ja. Heel de schappen zijn bijna leeg hier. Ik kwam gewoon mijn boodschappen halen. Maar ik zie wel alle vakken leeg. En ja, een beetje jammer eigenlijk. Maar ja, het is niet anders. Jammer dat mensen zo bang zijn. Mijn inkoop heeft niets te maken met het waanidee wat er op dit moment speelt met betrekking tot corona. Niet alleen in de stad, ook de supermarkt in Vrouwenpolder had het drukker dan normaal. We merken nu echt wel dat mensen toch wel een beetje angstig worden en van allerlei, vooral gezonde producten inslaan. Dus sinaasappels, toiletpapier, schoonmaakmiddelen, desinfectiemateriaal. Ja, dat is nu toch wel nog wat item aan het worden. Toch is dat massaal hamsteren volgens Corbijn nergens voor nodig. Alle producten zijn helemaal volop te krijgen, dus nee, daar moet je niet ongerust in zijn. De supermarkten zullen de komende tijd de voorraad in ieder geval goed blijven bijvullen. En hoewel het virus steeds meer mensen besmet, is Zeeland helemaal niet zo fijn voor een virus als dit, zegt de GGD. Ik denk dat het virus zich minder fijn voelt in Zeeland dan in een hele drukke stad met overvolle metro's en openbaar vervoer, mensen dicht op elkaar. Dus wat dat betreft, Zeeland is natuurlijk een relatief lege provincie. En mensen zitten veel in een eentje in de auto en de treinen zijn relatief leeg. En dat is denk ik voor het virus, weet ik wel zeker, die houdt daar niet zo van. Toch is het juist in een vergrijsde provincie als Zeeland belangrijk om de verspreiding van het virus tegen te gaan. Want vooral voor zieke ouderen is het virus levensgevaarlijk. We willen zorgen van de verspreiding van het virus, de overdracht, dat willen we stoppen her en der, zodat minder mensen tegelijk ziek gaan worden. En we willen de kwetsbare mensen beschermen. Dus de ouderen en de mensen die chronisch ziek zijn. Dat is eigenlijk het grote doel. En het laatste nieuws over het coronavirus is te volgen via onze liveblog op omroepzeeland.nl en onze app. En dan gaan we nu naar een overzicht van het overige nieuws van de afgelopen week. Tegen 2 verdachten van de Oostburgse cafémoord in 2017 is tijdens het hoge beroep 9 jaar cel met tbs en dwangverpleging geëist. Tegen een derde verdachte is 6 maanden cel geëist. Bij de moord kwam de 24-jarige Sirwan Kassan om het leven. Een grap over een toilettas die het slachtoffer bij zich had, zou de aanleiding voor de moord zijn. Een van de verdachten zou hebben gevraagd of Kassan ook zijn tandenborstel bij zich had en bleef slapen. Hierop ontstond een vechtpartij. En toen het slachtoffer volgens de schutter wilde gaan slaan met een barkruk, trok hij een pistool en schoot meerdere keren op het slachtoffer. Het gerechtshof doet over 2 weken uitspraak. Middelburg moet meer vluchtelingen opvangen. Dat vindt de ChristenUnie in de gemeenteraad. De partij wil vooral kinderen opvangen uit de kampen op het Griekse eiland Lesbos. Daar zitten ruim 2000 alleenstaande kinderen. Volgens de ChristenUnie heeft Middelburg de taak om meer vluchtelingen op te vangen, omdat ze zich een shelter city noemen en bekend willen staan als de stad van de 4 vrijheden. Volgens de partij heeft Middelburg zich eerder in bange, ongasvrije en grimmige tijden een moedige en gastvrije stad getoond. Het water staat de Zeeuwse mosselsector aan de lippen. De sector heeft een aantal slechte jaren achter de rug en de voortekenen voor dit jaar zijn ook niet goed. Als dit seizoen opnieuw tegenvalt, dan zouden er wel eens mosselbedrijven failliet kunnen gaan. Schuimalg op de Oosterschelde, de stormen van de afgelopen tijd en lage prijzen voor mosselen. Dat zijn een paar van de redenen dat het niet goed gaat met de mosselkwekers. Wij hebben als bedrijf gewoon 75% van onze voorraad
voor de toekomst, maar ook voor de consumptiemossel die we hadden staan. Voor het afgelopen seizoen zijn we kwijtgeraakt. En dat scheelt veel omzet. De sector heeft al 3 slechte jaren achter de rug en een 4e dreigt. Nog een slecht jaar zou een harde klap betekenen voor de mosselkwekers. Want er zijn al bedrijven die op het punt staan om te vallen. En we hebben inderdaad ook signalen dat er een aantal bedrijven zijn die het inderdaad nu al financieel best lastig hebben. Zijn er aantallen voor te noemen? Nee, zeg maar, aantallen zou ik niet durven noemen, maar, zeg maar het zijn er zeker wel, wel meer dan 5 vermoed ik. Er zijn wel best wel wat kwekers die een behoorlijk zware weer zitten. En waar het hard nodig voor is, zeg maar, dat er een omslag komt. En daarom is het ook zo dat na die 3 toch wat minder jaren eigenlijk we hopen op een seizoen waar zeg maar, de groei en dus ook de kwaliteit beter is dan het afgelopen jaar. Waardoor dan de prijzen ook weer wel wat gunstiger zullen zijn. Het roer moet om in de mosselsector. Er moet snel iets veranderen, want een aantal bedrijven balanceren financieel gezien op het randje. En weten niet of ze de komende jaren kunnen blijven bestaan. En daarom moet de sector snel op zoek naar oplossingen. Samenwerken onderling tussen kwekers kan natuurlijk een stukje efficiëntie nog opleveren en misschien dus een kostenbesparing. Aan de andere kant, wat je nu ook ziet, is wel meer samenwerking tussen groepen van individuele kwekers en de handelsbedrijven. Kijk, als je zegt van we gaan bedrijven samen laten mossel kweken, dan kun je wel een efficiëntieslag maken. Maar als die mosselen doodgaan, dan heb je er nog niks aan. Zeeuwse producten scoren op dit moment goed, omdat ze neer worden gezet als exclusief en van hoge kwaliteit. Maar ook dat is volgens TKT niet de toekomst voor de mosselen uit de Oosterschelde. Dat is misschien iets wat voor een niche-markt geldt, maar niet voor het grote hoeveelheid, zeg maar, het volume wat hier verhandeld wordt. Het nieuwe mosselseizoen wordt waarschijnlijk begin juli geopend. Zeeuwse huizen hoeven voorlopig niet van het gas af. Het is te duur en te ingewikkeld. Dat staat in de regionale energiestrategie. Dat plan van verschillende Zeeuwse overheden en bedrijven zet fors in op energiebesparingen in en rondom het huis. Mensen op straat lijken daar nog niet echt mee bezig. Als ik heel eerlijk ben, niet echt. Ik vind het ook zo moeilijk luisteren. Op een moment moet je warmtepompen hebben en nou blijkt dat die warmtepompen weer veel te duur zijn. Ik vind er nog niet een mooie, echte, vaste, degelijke lijn in. Energiezuinig wonen, zonnepanelen, warmtepompen. Bent u ermee bezig? Nee. Ik ben ook een beetje voorzichtig, want de ontwikkelingen gaan zo snel dat ik denk als ik 2 jaar wacht, dan heb ik weer zoveel verdiend. Geruststellende woorden voor al deze mensen. Van de provincie hoeven Zeeuwen nog niet massaal van het gas af. Volgens het klimaatakkoord moeten in 2030 1,5 miljoen woningen gasvrij zijn. Het provinciebestuur is realistisch. Want hoe ga je dan bijvoorbeeld om met de prachtige oude binnensteden, waar gas denk ik echt nog heel erg belangrijk zal zijn. Daar waar gas nog nodig is, zal dat ook gewoon blijven kunnen. De provincie zet vol in op besparingen in en rondom het huis. Isolatie dus. En op energie uit zon, wind en water. De provincie wil panelen op daken, geen grote zonneparken op de grond. En er komt een onderzoek naar het openhouden van de kerncentrale na 2033. Maar wat we graag zouden zien is, en dat gaan we dus nu ook echt onderzoeken, hoe de kerncentrale die in Borselen staat een rol kan spelen in de periode tussen 2034, waarin die eigenlijk dicht moet, en 2050, waarin men denkt met thorium aan de slag te kunnen. Nou ja, daar zou de kerncentrale zoals die nu functioneert een rol in kunnen spelen. Een thoriumcentrale is een nieuw soort kerncentrale die tegen die tijd gebouwd zou kunnen worden. Binnenkort praten de statenleden over het plan. Op Walcheren wordt ongeduldig gewacht op het antwoord van minister Cora van Nieuwenhuizen op de vraag of het strand opgehoogd wordt dit seizoen. Door de stormschade van de afgelopen maanden zijn stukken strand weggeslagen. Als er niet wordt opgehoogd, is er geen plek op het strand voor slaaphuisjes bijvoorbeeld. En je zal maar net flink geïnvesteerd hebben in zo'n huisje. Maar ja, je rekent er toch op, want je begint in februari te zeggen, god, wanneer gaan we naar het strand? Of wanneer kunnen we? En dat is nou wel een teleurstelling. Spiksplinternieuw is het. Het strandslaaphuisje van de 85-jarige mevrouw Van Belzen uit Vlissingen. Al 55 jaar verblijft ze elke zomer op het strand vlakbij Westduin. Omdat haar oude huisje begon te vervallen, liet ze afgelopen winter een nieuw stulpje bouwen. Want het is haar lust en haar leven. Ja, het is er altijd heerlijk. Zon, zee, schepen die voorbij komen. En ook de mensen die daar wonen. Je kent ook iedereen. Het is ook altijd gezellig. Mevrouw Van Belzen is de pineut geworden van het stormgeweld van afgelopen maanden. Het strand werd daardoor te smal om haar huisje te kunnen plaatsen. Samen met haar treuren nog 31 andere eigenaren.
We weten dat we afhankelijk zijn van de natuur, maar wat er nu gebeurt heeft nog nooit plaatsgevonden. Ja, ze zijn heel teleurgesteld aan de ene kant. Aan de andere kant blijft er altijd nog een stukje hoop. Eigenlijk een stukje ongeloof dat het niet kan, maar ook nog een stukje hoop dat het misschien toch allemaal nog wel goed komt. Dat het goed komt hopen ook de provincie, het waterschap en de kustgemeente. Zij deden 2 weken geleden een dringend verzoek aan de minister om nog voor het hoogseizoen een zandopspuiting uit te voeren. Rijkswaterstaat ziet er geen noodzaak toe, omdat de veiligheid niet in het geding is. Ook camping-eigenaren bij Westkapelle hopen op snel ingrijpen. Als ze niks aan de helling gaan doen, zoals u ziet, dat het heel moeilijk wordt voor de mensen om er te komen. Ik heb ook vissers, oudere mensen met rollators, rolstoelen, mensen met een kajak die willen vissen. Het wordt allemaal heel moeilijk omdat de helling helemaal weg is. Normaal gesproken liggen van die houten vlonders, zeker voor oudere mensen die naar de strandcabines willen lopen. Dat is er niet meer en komt niet ook, omdat ze heel vlug weg zullen spoelen. De strandovergang wordt eind april, als het stormseizoen is afgelopen, opgeknapt, zo laat het waterschap weten. En dat is goed nieuws, maar hier willen ze meer. De mensen liggen meer hutje-mutje. En als je in de zomermaanden een hoog tij hebt, springtij kan je ook hebben in de zomermaanden, dat de mensen heel op elkaar gedrongen liggen. En ja, wat ook eventueel een beetje ergernis, frustratie kan opleveren. Dus ik voorzie problemen. De hoop is nu gevestigd op Den Haag. Als die suppletie een feit gaat worden, dan kunnen we in ieder geval nog genieten. En wij niet alleen, ook de dagtoeristen natuurlijk. Want het is niet alleen maar voor ons, want ook de dagtoeristen kunnen hier ook niet meer terecht. Ja, in mijn leeftijd, dat speelt ook mee. Dus ik hoop dat ik toch nog een seizoen een keer naar het strand kan. Binnenkort wordt duidelijk of dat ook deze zomer nog kan. Zo niet, dan kan ze haar huisje alleen bezoeken op dit opslagterrein in Dishoek. En inmiddels is er goed nieuws, want op de Walgense stranden worden zandplateaus aangelegd, zodat toch alle slaaphuisjes en daghokjes geplaatst kunnen worden voor de zomer. Dat meldt de stichting Strandexploitatie Veren. Een oplossing voor leegstand en het woningtekort. In de afgelopen jaren kwamen er in Zeeland 1340 woningen bij door leegstaande winkels, kantoren en kerken om te bouwen. Zo blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. We zien toch wel dat de grote bedrijven wegtrekken. En dat is niet alleen de trend, maar het is ook dat steeds meer bedrijven die hebben eigenlijk minder kantoorruimte nodig voor hetzelfde aantal mensen. Een voorbeeld van zo'n overbodig kantoorgebouw is dit pand aan de Nassaulaan in Goes. Prima geschikt om woningen van te maken. Het is een kantoorpand van ongeveer 2000 vierkante meter. En de eigenaar heeft daar zelf al het plan gemaakt om daar 23 appartementen te creëren. Alleen wachten wij eigenlijk nog op een geschikte kandidaat die daarin stapt. Hoewel het ombouwen van bestaande gebouwen naar woningen goed is voor de duurzaamheid en een bijdrage kan leveren aan het oplossen van het woningtekort, zien makelaars het toch liever anders. Transformatie, dat gebeurt eigenlijk alleen op het moment dat er voor een pand wat langere tijd leeg staat geen nieuwe functie gevonden kan worden. Dus wij hopen natuurlijk als makelaar dat zo weinig mogelijk voorkomt. Maar op het moment dat het zich wel voordoet, dan is het natuurlijk een hele mooie manier om weer een nieuwe functie te vinden voor zo'n pand. Maar je kan van een kantoor niet zomaar een woning maken. Je zit met het bestemmingsplan en voorschriften. Toch willen gemeenten meedenken en er is veel mogelijk. Welkom, je bent hier in gezinshuis Huis van Hoop. Ja, dit was een uitvaartcentrum en dit stond te koop. En wij zochten een groot pand omdat we een gezinshuis al begonnen waren, maar graag wilden uitbreiden. We wonen hier nu met z'n 9 en in de toekomst wonen we hier met 12. Nou, als je dan deze deur doorkomt, dan kom je in de woonkamer. Dit was eerst de aula. Alles was hier ook paars. Groene vloerbedekking. Dus we hebben echt... je moest er echt doorheen kijken om er wat anders van te maken, maar dat konden wij ook. En hier hebben we dan ook een slaapkamer gerealiseerd. Hier lagen dan de mensen opgebaard. Dus hier kwam de familie ook bezoeken en kijken. Dus ja, wij hebben hier gewoon andere kleuren gedaan. Ook weer een nieuwe vloer. En zo is het een leuke kinderkamer geworden. En hier hebben we dan de koelcel. Daar lagen de overledenen. En in de koeling. Dat is voor sommigen misschien wel een beetje luguber. Goed, we hebben het lekker schoongemaakt. En straks als de bouw af is, willen we dat ook wel als koelkast gaan gebruiken. Zodat dit toch nog een functie heeft. En dan hebben we hier ook een slaapkamer gemaakt.
Dit was de spoeldouche eigenlijk. Dus de overledenen die hierheen gebracht werden, die werden hier zo gewassen en netjes gemaakt om opgebaard te worden. En reageren de kinderen er ook niet vreemd op? Of zijn die dat inmiddels wel gewend? Ja, die zijn het inmiddels wel gewend. Natuurlijk is er ook wel eens een grapje gemaakt. Maar nee, die hebben het eigenlijk ook nooit heel eng gevonden. Vrijdag was het op de kop af, 75 jaar geleden, dat koningin Wilhelmina in Ede, na 5 jaar ballingschap in Engeland, weer voet zette op Nederlandse bodem. Tijdens haar eerste dag reisde de koningin door Zeeuws-Vlaanderen om uiteindelijk te overnachten in Sluiskil. Dinsdag 13 maart 1945. Koningin Wilhelmina komt aan op de grens met Nederland in Ede. Om 12:30 zet ze voet op Nederlandse bodem door over een streep van meel te stappen. De 85-jarige Betsy Contant is erbij. Ik was 10 en mijn zusje was 11 jaar. En we vonden het geweldig. Ik stond aan die kant van de weg. En daar stonden natuurlijk heel veel mensen, ook kinderen. En wij ook. Wij woonden in Aardenburg. En we zijn met ons papa naar hier gekomen. En boven op die hoop met puin, daar staat mijn vader. Echt waar? Ja. De foto van dat moment hangt in Ede. Ja, en dat is mijn vader. Die daarop van bovenop staat. Ik vind dat altijd nog zo'n eer. Dat ik hem daar kan zien. Was het toeval dat hij daar stond? Ik denk dat hij het niet goed gezien heeft en dat hij daarop geklommen is. Omdat hij dat heel graag wou zien. Dan komt u wel vaak hier langs. Wat voor een gevoel geeft het dan? Een heel dankbaar gevoel. En ik zal ook altijd goeiedag zeggen als ik hier voorbij fiets tegen mijn vader. Van Ede gaat het via Aardenburg en Sluis naar Oostburg, waar het tijd is voor de lunch in de woning van notaris Meijs. Kijk, hier kwam ze binnen. Die auto's zijn daar gestopt. Ja, en daar is ze uitgekomen natuurlijk. Een historische plek, en bijzonder om in te wonen. Nou, dat is apart. Dat is niet voor iedereen, ja. En wij toch, ja, wel. En dat vind ik natuurlijk wel prachtig. Zelf was ze er niet bij en van de lunch bestaat ook geen beeldmateriaal. Een plaquette aan de voorgevel herinnert wel aan het bezoek van de koningin. Ja, en daar blijven ook dikwijls mensen staan, hoor. En dan kijken ze naar die stenen natuurlijk. En dan merk je weer dat je toch wel op een bijzonder huis hebt. Koningin Wilhelmina komt aan het eind van de dag per pontje aan in Sluiskil. Daar zal zij overnachten in een villa. Lodewijk van den Berg was toen 13 jaar en zag de koningin naar de villa lopen waar, vlak na de oorlog, de familie van den Berg zelf ging wonen. Nou, het was eigenlijk wel vlak voor het diner of vlak na het dinertijd. Iedereen die daar vlug van hoorde en tijd had om er even vlug naartoe te gaan, want alles bij elkaar was het maar 5 minuten. En ik kwam dus thuis en heb dus kennelijk aan mijn moeder gezegd, en ik kan geen koningin, die zag er wel goed uit. Ze is veel kleiner dan je denkt, maar ze had een klein tafeldoekje op haar hoofd gezet tegen de regen. En zo bent u weer helemaal bijgepraat. Fijne avond.